In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Aan het eind van deze uitzending hebben we ook aandacht voor een persconferentie die staatssecretaris Alexandra van Huffelen gaf. En dat gaat onder meer over het officieel opheffen van het COHO. Maar laten we met het belangrijkste nieuws beginnen. Opnieuw aanhouding voor de moord op rapper Bucci. Zoals bekend is de Curaçaose rapper Bucci op 9 december vorig jaar op Curaçao vermoord. Dat gebeurde op de Rooseveltweg. Enkele weken geleden werd in het kader hiervan een Curaçaoenaar aangehouden in Nederland. Die is inmiddels overgebracht en zit voorlopig vast in de gevangenis in Bonaire. 2 dagen geleden werd ook een 24-jarige Curaçaoenaar aangehouden, ook in verband met de moord. Het gaat om een man die werd aangehouden op de Mexicoweg. Tegelijkertijd werd ook een 21-jarige vrouw aangehouden wegens overtreding van de wapenwet. Zij is na nader onderzoek voorlopig vrijgelaten. De man zit nog vast en het onderzoek loopt nog voorspoedig. Aldus de politie die aangeeft dat er misschien nog meer mensen aangehouden zullen worden. Uitstel over uitzetting Nuto. Het is een andere zaak die veel aandacht krijgt en dat was de arrestatie van Irvin Nuto Wawu. Die is eerder deze maand aangehouden in de Dominicaanse Republiek, samen met 2 leden van de zogenaamde Mokro-maffia. Er is onderzocht of hij al naar Curaçao uitgezet zou kunnen worden. Curaçao en Sint Maarten hebben zijn uitlevering gevraagd. Dat is op 26 april uitgesteld, dat weten we pas op 3 mei. De voorlopige vastzettingen van de 2 leden van de Mokro-maffia, die duurt nog wat langer, want daar wordt pas op 13 juni naar gekeken of ze naar Nederland worden uitgeleverd. Nuto Wawu zit voorlopig vast. Begin volgende maand weten we meer en of hij naar Curaçao komt. Hij wordt onder meer verdacht van betrokkenheid bij 2 moorden waar eerder mensen al voor zijn veroordeeld. Enorme drukte bij Koningsdag. Het zal weinig mensen zijn ontgaan. Het was gisteren een enorme drukte in Otrobanda, maar vooral in Punda en Pietermai. Vanaf 10 uur 's ochtends tot diep in de nacht. Eigenlijk kunnen we zeggen dat het voorspoedig is verlopen, maar ja, gisteravond na 11 vond er toch een vechtpartij plaats in Pietermai. Niettemin, het begon al de dag voor Koningsdag met Koningsnacht. Was de viering van het 10-jarig zitting van koning Willem-Alexander. Die vierde gisteren dat hij 10 jaar lang koning is. Een groot succes op Curaçao en ook in Nederland is het, dat zal u niet ontgaan zijn, uitgebreid gevierd. Gouverneur benadrukt belang van democratie. Ook de gouverneur van Curaçao heeft gisteren stilgestaan bij Koningsdag. Eerder werden al 12 lintjes uitgereikt. Dat was voor mensen die zijn gedecoreerd voor hun jarenlange bijzondere verdiensten ten behoeve van de gemeenschap. Daarna gaf de gouverneur een speech waarbij ze benadrukte dat democratie, hoe voor veel mensen vanzelfsprekend dat ook is, altijd verdedigd moet worden. Het moet worden onderhouden en het moet worden verdedigd, dat is de gouverneur. Verder keek ze terug in de afgelopen jaar, waarbij op respectvolle wijze is omgegaan met het slavernijverleden. Dat zal op 1 juli nog verder meer uiting krijgen. En stond ze stil bij het 85-jarig bestaan van de parlementaire democratie op Curaçao, die onlangs ook werd gevierd. Brand op 2 boten, heel ander nieuws. 2 booteigenaren keken zuur op toen bleek dat bij Piscadera hun boten in de brand raakten. We weten niet of ze in de brand zijn gestookt of wat er is gebeurd, maar in de brand raakten en uiteindelijk zijn gezonken. De zaak wordt nader onderzocht. Het is opmerkelijk dat het bij 2 boten gebeurt. Omdat de boten daarna zijn gezonken, zal het even duren voordat onderzoek uitwijst wat de reden van de brand is. Diefstal autobanden achter gestolen hek. Het is nieuws dat we vaker helaas moeten melden, maar het stelen van autobanden en vaak alle 4 de autobanden tegelijkertijd is een reden tot zorg op Curaçao. Dit gebeurde onlangs in Kanga, maar het merkelijke is dat de auto achter een gesloten hek stond. Het hek is ook niet opengebroken, de dieven zijn op een andere manier op het terrein gekomen, dus terwijl de bewoners gewoon in huis waarschijnlijk lagen te slapen, zijn de autobanden gestolen. Ruzie om een vrouw in Rio Canario. Ja, ook een trieste zaak. 2 mannen
raakten slaags. Ze hadden ruzie voor de deur van het politiebureau op Rio Canario. Uit het eerste onderzoek blijkt dat een van de mannen boos is omdat de vrouw de relatie tussen hun twee heeft beëindigd. Toen de man de vrouw met haar nieuwe partner zag, blokkeerde hij de auto, stapte hij uit de auto. De nieuwe man was het daar niet mee eens, er volgde een vechtpartij en de twee konden meteen door de politie worden aangehouden. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclame en daarna meer nieuws. Subway, so meal of the day, teatrobe. Kusabor na nobo, manera barbecue chicken y shawarma chicken. Con un bleki di minute mee y waffle fries, voor meal of the day, da mas mio con nunca. Anto si minute mee nota bocos, por cambiar un iced tea of limonada. Pabo sa kiko ta a meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboke. Dan gaan we over naar staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Die gaf afgelopen woensdag, de dag voor Koningsdag, een persconferentie. Het is meer een vragenuurtje met de lokale pers. Dit naar aanleiding van de Rijksministerraad die afgelopen woensdag werd gehouden. En een belangrijk punt daarbij was COHO. Dat is nu officieel ten grave gedragen. En de staatssecretaris legde uit hoe dat precies is gegaan. Of tenminste, wat zich in de Rijksministerraad heeft afgespeeld. Dat was de intrekking van het voorstel voor de Rijkswet COHO. Heeft natuurlijk alles te maken met het feit dat we inmiddels met de Nederlandse overheid, met de 3 landen in het Caribisch gebied, een onderlinge regeling overeen is gekomen. Die onderlinge regeling vervangt daarbij het voornemen om tot een Rijkswet te komen. Maar die moest nog officieel ook worden ingetrokken. En dat hebben we dan ook nu gedaan. Omdat deze uitleg kort en zakelijk toch wat vragen opriep, heb ik aan de staatssecretaris gevraagd. De COHO is ten grave gedragen. Wat heeft zich daar verder nog bij afgespeeld en hoe kijkt ze terug op toch wel een opmerkelijk onderwerp? Het heeft enkele jaren het nieuws in het Koninkrijk gedomineerd. We zijn nu over naar de onderlinge regeling, maar toch nog even gevraagd naar het ten grave dragen van de COHO. De COHO is ten grave gedragen, mogen we wel zeggen. Hoe is dat gebeurd? Met veel tierenlantijntjes? Of was het een zakelijke beslissing in de Rijksministerraad? En vooral, hoe kijkt u erop terug? Ik kan nooit vertellen wat er in de Rijksministerraad gebeurde, maar het was niet een onderwerp waar we lang over gesproken hebben, omdat het natuurlijk al eerder besloten was om te komen tot die onderlinge regeling. De kern van het verhaal is toch dat natuurlijk een langdurig proces is geweest, want het maken van die Rijkswet is al begonnen in de tijd dat er coronasteun kwam voor de landen. Die wet is ook daadwerkelijk gemaakt, is met toestemming van alle 4 de regeringen ingediend bij alle 4 de parlementen. Maar uiteindelijk hebben we natuurlijk vorig jaar in juni, toen ik daarover sprak met de premiers van de 3 landen, geconstateerd dat er eigenlijk geen draagvlak meer was in de staten van de 3 landen om door te gaan met deze Rijkswet. Er is toen het voorstel gekomen vanuit de landen om een alternatief te ontwikkelen. Dat is ook gebeurd. Daar hebben we in het begin van dit jaar verder met elkaar over gesproken. En uiteindelijk dus de afspraak gemaakt zoals we die nu gemaakt hebben met die onderlinge regeling. Dus dit proces is een zeer langdurig proces geweest, omdat er toch vanuit alle partijen wel behoefte was om helderheid te krijgen over wat gaan we nou samen doen om de eilanden weerbaarder te maken voor nieuwe schokken, zoals zo'n pandemie bijvoorbeeld. Een heel ander punt gaat over de belasting op Curaçao. De minister van Financiën, Javier Silvania, heeft onlangs bekendgemaakt dat belastingplichtigen die nog schuld hebben van voor 2017 vrijgesteld kunnen worden. Dat geldt niet voor onderzoek door het Openbaar Ministerie of voor grote achterstanden, maar voor sommige melden geldt het wel. Daarover is vooral in Nederland veel commotie ontstaan. De Tweede Kamer heeft vragen gesteld. Tweede Kamerlid Kamminga heeft brieven gestuurd aan staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Dus ik vroeg de staatssecretaris daarover of überhaupt dit geen punt is dat Curaçao zelf mag bepalen en wat zij vindt van de berichtgeving hierover. Het is voor mij nog niet helemaal duidelijk wat het besluit van de minister van Financiën precies inhoudt. Dus daar ga ik hem nog verder op bevragen, want hij heeft inderdaad een tijdje geleden al
een bericht de deur uitgedaan waar zoiets stond als van alle belastingsschulden ouder dan 5 jaar ga ik kwijtschelden. Daar heb ik met hem ook kort al over gesproken toen ik op Curaçao was met het bezoek van de koninklijke familie. En ik heb ook later daarover nog verdere informatie gezien waarin hij eigenlijk vooral aangaf dat hij wel degelijk ook oudere belastingsschulden wil gaan innen. Maar dat hij weer een zekere selectie wil maken tussen daar waar dat ook nog werkelijk opbrengsten gaat genereren. En misschien kleinere belastingsschulden die moeilijk zijn te innen zou willen laten, om het maar even zo te zeggen. Dus ik verwacht van hem daar nog wel wat meer inzicht in. En dan kan ik dat ook geven aan mevrouw Kamminga van de Tweede Kamer. Maar wat ik heb begrepen is dat cross the board kwijtschelden van 5 jaar oude belastingsschulden niet de bedoeling is. En dat lijkt mij ook heel verstandig, want er kunnen ook natuurlijk hele grote schulden van bedrijven zijn. En ik denk dat dat punt wat er door de Tweede Kamer bij gemaakt wordt vooral is van... Ja, het kan niet zijn dat je aan de ene kant mensen niet belasting laat betalen en wel verwacht dat er dan middelen vanuit Nederland geïnvesteerd worden. Maar als ik daar ook eens een volgvraag op zou mogen stellen, moet de staatssecretaris of moet de minister met u over die selectie overleggen, toestemming vragen? Hoe moet ik dat zien? Nee, dat mag het land zelf bepalen. Maar we hebben natuurlijk wel met elkaar afspraken gemaakt over bijvoorbeeld als onderdeel van de landspakketten het zorgen voor een verhoging van de opbrengsten van de belastingen. Door enerzijds te kijken naar de belastingwetgeving, of daar verbeteringen moeten plaatsvinden. En dat vinden we eigenlijk op alle 3 de landen. En dat we ook de belastingcompliance, zoals dat zo mooi heet, dus de mate waarin er ook daadwerkelijk belasting wordt betaald, dat die verbeterd wordt. Nou, daar heeft de Curaçao overigens een heleboel werk in gedaan, ook afgelopen jaar. Dus de belastinginkomsten zijn ook al behoorlijk verhoogd. Ik hoop dat Curaçao er ook in meegaat. Dus ja, er is het werk van de Belastingdienst wordt natuurlijk bepaald door de minister van Financiën van Curaçao. Maar wij hebben wel afspraken over nogmaals het verbeteren van de belastingwetgeving en het verhogen van die compliance. Dan gaan we over naar Bonaire. Daar gaat Greenpeace, de milieuorganisatie, misschien volgend jaar een zaak beginnen tegen de Nederlandse overheid. Het heeft allemaal mee te maken met de klimaatverandering. Greenpeace vindt dat Nederland te weinig actie onderneemt om iets te doen aan de gevolgen van klimaatverandering op Bonaire. Voor Europees Nederland liggen er wel plannen om de inwoners beter te gaan beschermen, maar voor de bijzondere gemeenten in de Cariben zijn die plannen er niet, aldus Greenpeace. Ze willen afdwingen dat de Nederlandse overheid die plannen wel gaat maken en presenteren. Kijk naar de volgende bijdrage van Caribisch Netwerk. Greenpeace kondigde vorig jaar aan een rechtszaak te willen starten tegen de Nederlandse staat. Nederland zou niet genoeg doen om de effecten van klimaatverandering op de Caribische eilanden aan te pakken. Als het zo doorgaat, komt aan het einde van deze eeuw een 1/5 van Bonaire onder water, blijkt uit onderzoek van de Vrije Universiteit Amsterdam. Greenpeace is op dit moment op Bonaire en Arabella Boscher vertelt hoe het momenteel staat met die rechtszaak. We werken op dit moment aan iets dat heet een sommatiebrief. En dat houdt in dat je een eerste waarschuwing geeft aan de regering. Wij vragen jullie om dit en dit te doen. En als dat niet gebeurt, dan behouden wij ons het recht voor om naar de rechter te stappen. Op wat voor termijn gaat dat gebeuren? Ik vermoed dat wat wij vragen in die brief, dat de Nederlandse overheid, dat ze dat niet zullen kunnen gaan leveren. En dat betekent dat we kunnen gaan dagvaarden in het najaar. En een stapje verder eigenlijk kunnen. Ja, dan kunnen we een stap verder. Want als we eenmaal gedagvaard hebben, we weten dat ook niet zeker, want dat hangt af van verschillende factoren. Maar als dat zou lukken in het najaar, dan hebben we waarschijnlijk een rechtszaak ergens in 2024. Ja. Aan het begin toen jullie dit net openbaar hebben gemaakt, toen begreep ik dat jullie goede hoop hebben dat jullie de zaak ook echt daadwerkelijk gaan winnen. Zijn jullie nog steeds zo optimistisch als toen? Ja, we hebben daar veel vertrouwen in dat we dit kunnen winnen. Ja. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik wens u vooral een heel prettig weekend. 1 mei is een officiële feestdag, dus pas op 2 mei zijn we weer terug met het Extra Journaal. Ik wens u hele fijne dagen. Bedankt voor het kijken en tot ziens. Dag.